Monta, kiko botanto, bota religioso, ou bota uma relação com Deus. Wat ben je nou? Ben je religieus? Heb je een relatie met God? Mas se bota uma relação com Deus, Want als je een relatie hebt met God, wanneer bota comportar aqui dentro, zoals je je hier gedraagt, assim bota comportar aí fora. zo gedraag je je ook daarbuiten. Versículo que nós lezen, de eerste Bijbelvers die we gelezen hebben. Daar begon het met een man, Elkana, Ina começar com Homem chamado Elcana, die 2 vrouwen had. dat tem 2 esposas. Maar qual começar com o problema, gal? Daar- Hoe mesto kost zo? Daar begon het probleem al, want 1 vrouw is al Hoe genoeg. zo toen terbouw. 1 vrouw is al 2 mulheres. 1 werk. 2 vrouwen, E na outra coisa vai e na quando vai fout sempre. daar gaat het altijd verkeerd. Homem, mas tem mulher. 1 man moet 1 vrouw hebben. Tu entra de acordo comigo? Is iedereen met mij eens? Mulher, mas tem homem. En 1 vrouw moet 1 man Tu hebben. entra de acordo que você Is também? iedereen daar ook mee akkoord? Hoje em dia, botigo puntra sorte coisas assim que de Tegenwoordig igreja. moet je zulke dingen vragen in de kerk. Als we zien dan de stromingen. Want er zijn zoveel Na stromingen. minha man stromingen. Laat ik ze maar stromingen Zijn noemen. geen stromingen. Nou, dat is stroming. Dat is net aan het rommelen. Het zijn rommel. En toen aan usa escritura na sinigitinhora pa bisa di kong nan tambe tasina. En ze gebruiken dan dit soort versen om uit te leggen waarom ze zo zijn. Pero den comissamento Dios se crea homem e mulher. In het begin heeft de Heer de man en de vrouw E pensei geschapen. homem lo mando na su mama e único su mes esposa nang. En daarom zal een man Enkelvoud. zijn huis verlaten en zich verenigen met 1 vrouw. Anto ku subay site. En met zijn tweede vrouw. Esposa, punt. Zijn echtgenoot, punt. Não tem nada mais para trás, je sei. Er is daarachter verder niks. Pero me di pa pedir esposa com esposa. Ik ga vandaag niet praten over echtgenoot en Voor de echtgenoten. duidelijkheid. Paso hoje em dia botigo explica tudo coisa. Want tegenwoordig moet je alles uitleggen. Pero lo qual se bota mira den epida pro me capítulo aqui taku, dat tem den dos esposa nang, dat tem diferença. Maar wat we wel zien in dit eerste hoofdstuk, dat er een verschil was tussen deze 2 vrouwen. Eén was religieus en de andere wou een relatie hebben met God. Uno estaba religioso y otro estaba en relación con Dios. Eén die had kinderen, de andere die had geen kinderen. Uno estaba en you y otro no estaba en you. Eén, omdat zij kinderen had God niet meer nodig. Un pasó estaba en you en no tiene misterio Dios más. Daarom religieus. Pensei, je Daarom estaba werd ze religieus. Pese él era religioso. Het is een ritueel. We gaan 1 keer per jaar naar de tempel. 1 keer per week naar de kerk. Estaba un ritual, un día para año estaba en el templo, un día para semana estaba en iglesia. Elke zondag zijn we hier. Tu ya domingo no está aquí nang. Het is een ritueel. Está un ritual. Ik heb God niet nodig. Minti misterio Dios. Alles is in orde. Tu costa na ordo. En de andere, Anna, Y otro, Ana, had geen kinderen. un tati you. Kon geen kinderen No krijgen. pora hanya you. En had God nodig. Y tati misterio Dios. Quanto de nós tem necessidade? Welke van ons hebben nood? É bom para ter necessidade. Het is goed dat je nood hebt. O Senhor é bom mestre para satisfazer, saciar, suplir a necessidade. Want dan heb je 1 nodig die deze noden tegemoet kan Die horen komen. we in turcos. Als je alles hebt E bota sinti que o por turcos. en je voelt dat je alles kunt, Anterior bom nome este Deus. dan heb je God niet nodig. A mim mestre Deus. Ik ben zelf God. E meta paga me koning. Ik betaal zelf mijn Ora dingen. me dando lega bes. Als ik hoofdpijn heb, Abre lá tira calpol. haal ik de la open en ik neem een Do kalpol. lega bes te toch? Hoofdpijn is weg, toch? Quem me Deus? Wie is mijn God? Calpol. Kalpol. Pero a mim me tem calpol me também. Maar ik heb zelf ook kalpol. E me tem ferol, Ik heb Ferrol, me tem paracetamol, paracetamol me tem turemol nang. en alle bollen. Pero me stay Deus. Maar ik heb God nodig. Mas sobra é pro me caminho da comida bai, não tem caixa remédio, pero tá seca Deus. Want de eerste plek waar ik naartoe ga is niet in die kast waar al die medicijnen zijn, maar bij God. Aceitar ora botar em relação com Deus. Dat is op het moment dat je een relatie hebt met God. Pensei Ana, Daarom Anna, é pro me caminho daquela bai, eerste waar hij naartoe ging, ora ture cos acaba, wanneer alles was afgelopen, hora bati, het was 1 uur, pastor Chessa stoi papia, de pastor is gestopt met praten.
Ana que sentado em igreja. Anna bleef zitten in Mas de você tem kerk. necessidade. Want zij had een nood. En dat type é gente não. Zij was daar niet voor de mensen. En dat type predicatie. Zij was daar niet voor de preek. En dat type acompanhar sua casaba em missa. Zij was daar niet om haar man te vergezellen naar de É dat tem kerk. mistério de Deus. Zij had God nodig. Você ela queda. Daarom is ze gebleven. Tem certa diferença de gente na religioso. Dat is het verschil tussen degenen die religieus zijn O gente não que busca Deus. en degenen die God zoeken. É religioso não. De religieuze, Noorbel te bate. om 1 uur gaat de bel. Na cumpre e na vai. Ze hebben voldaan wat ze moeten doen en ze zijn Pero weg. se não que busca relação com Deus. Maar degenen die een relatie zoeken met God, Esse bicho não acaba ainda. dan is de dienst nog niet afgelopen. 5 horas ainda não acaba. 5 uur nog steeds niet A tarde afgelopen. na casa, a noite na casa, ainda está dentro serviço. Middags en 's avonds thuis nog steeds in de dienst. Mas o que é um serviço? Want wat is een dienst? Ah, bota donando bom serviço na Deus. Jij geeft jouw dienst aan de Heer. Então isso aqui da parte de je. En dit is een onderdeel Pero ervan. ora vou dentro tram, dentro trein, dentro auto, bij casa, eta sigue. Maar als je de tram, trein of de auto instapt en je gaat naar huis, dan gaat het door. Ora vou topuendo na trabalho amanhã, eta sigue. Als je iemand morgen op werk tegenkomt, dan gaat het door. Ora vou topuendo na den barrio, eta sigue. Als je iemand in de wijk tegenkomt, dan gaat het door. Pero gente sempre te brua igreja com religião. Maar mensen die maken een fout, ze verwisselen de religie met de kerk. Banin Juan, diz para nós Ga naar nesse orato. Johannes. Para me explicar com verdade, gente te brua com cada vez com o outro. Juan capítulo 4. Johannes hoofdstuk 4, E no versículo 3. vers 13. Moeda topa com Jesus mês. Een vrouw die ontmoet Jezus. Eta bisa moeda bisa Senhor do nome awa aqui, pastor Jesus sabise é awa aqui ku mita do nabo orbo bebê nunca mais lobo tin sed. Die vrouw zegt tegen Jezus, geef me water te drinken. Maar Jezus antwoordt haar, het water dat ik jou nu geef om te drinken, als je dat drinkt, zul je nooit meer dorst krijgen. Dus de vrouw staat daar en ze zegt, geef me dat water. Você muda para gente bicho do nome água. Para mim não é sed nunca mais, zodat ik nooit meer dorst kan krijgen. En Jezus die zegt, roep je man. E Jesus também se chama bocasá. Welke van de 5? Quase 5 não. É moeda contestar. Antwoord de Tá vrouw. quase não, isso aqui não. Minsato, me não tem casar. Deze, die andere, ik heb geen man. Então Jesus sabise ba contestar bom. En Jezus heeft gezegd, je hebt goed geantwoord. En in vers 20 staat geschreven, no staat aan tabata adorari besero aqui. Onze vaders die aanbaren hier op deze kerk. Op deze berg. berg, sorry. Então Jesus tabise, En Jezus zegt tegen haar, etabisa, iboso tabisa kuta Jerusalem é lugar ta camina nos mes te adorar. en jullie zeggen het is Jeruzalem is waar we moeten aanbidden. E Jesus tabise, En Jezus antwoordt haar, moe queremi, vrouw geloof mij, e ora lo llega, het moment zal komen, kuniri besero aqui, niet, dat zelfs niet op deze e na berg Jerusalem, en ook niet in Jeruzalem, boso lono adorar, e jullie, tata. jullie de Vader niet zullen aanbidden. Boso ta adorar boso lo que boso no conoce. Want jullie aanbidden wat jullie niet kennen. Nós ta adorar lo que nos conoce. Wij aanbidden wat wij wel kennen. Bo conoce? Ken je hem? Paso ta solamente se bo conoce bo po adorar. Want alleen als je hem kent, kun je hem aanbidden. Solamente se bo conoce, bo ti vida de adoração. Want alleen als je hem kent, heb je een leven van Juan aanbidding. capítulo 8. Laten we gaan naar Johannes Porque hoofdstuk diz 8. mostrabo é diferente de dois mulheres que estavam casadas e Elcana. Estava religioso, estava em uma relação com Deus. Ik wil het verschil laten zien tussen die twee vrouwen van Elkana. Eentje was religieus en eentje had een relatie. Você sabe como pensava, estava religioso, estava em relação com Deus? Weet je waarom ik je zeg, eentje was religieus, eentje had een relatie Não met God? solamente para você que sentado em igreja, Niet alleen omdat ze sentado bleef em zitten templo. in de kerk, in de tempel. Kiko é outro casado, estava hasi com é outro com Ana. Wat deed die andere vrouw met Anna? Estava te provocar. Hij provoceerde Estava te haar. terre. Hij pestte haar. Por que tu pensa que terbo? Heb je nooit iemand tegengekomen die jou pestte? Anto com a palavra de Deus. En met het woord van God? Aleluia. Tiene te molestiavo com Bible verse. Mensen vallen je lastig met Pastor, Deus sabe se Bijbelversen. tal costa. Pensei bom Kiko. Pensei bom torno. Pensei anto bota no que bisa nang nada pastor, nada papiando que palavra de Deus. Não, pero tu espírito sujo tá. Want God heeft dit en dat gezegd. En je wilt hen niks tegen hen terugzeggen, omdat het woord van God is. Maar dat klopt niet, want het is een vieze geest. Pastor, espírito de Deus nunca nota terrende com Deus su palavra. Want de geest van God, die tart mensen niet met het woord. A palavra tá serve para edificar, para lançar gente, para convencer gente de pecar, para confrontar gente, pero não para ter gente. Het woord van God is om te bemoedigen, om mensen
omhoog te krijgen en niet om mensen te terren. Y aquí en Juan capítulo 8, En hier in hoofdstuk 8, versículo 39, vers 39, minhas coisas trove. hetzelfde. Na contestar e abise, Ze antwoorden en zeiden, Jesus trove nanda papiano kune. ze praten met Jezus. Abraham ta nos tata. Abraham is onze vader. En anda para dilante Jesus. De mensen staan voor Jezus. Por anda para explicar Jesus ta Abraham ta nos tata. En ze leggen Jezus uit dat Abraham hun vader So is. na no conhecer Jesus. Want ze kennen Jezus niet. Jesus abise nang, Jezus antwoordde, si boso ta yunan di Abraham, als jullie kinderen van Abraham zijn, asi e obra nan di Abraham. doe dan de werken van Abraham. Ma awor boso ta buscar mi pa mata. Maar nu zoeken jullie om mij te doden. Essa é a diferença de gente que tem relação com Deus Dat is het verschil tussen iemand die een relatie heeft met God e gente que tem religião. en iemand die religieus is. Religião ta busca gente para matar. Religie zoekt om mensen te doden. Religião ta lagabo binja domingo, Religie laat dat je op zondag anto aankomt den igreja sinta. en terwijl je in de kerk zit, Bo coração ta outro caminho. is je hart ergens anders. Den igreja sinta. Terwijl je in de kerk zit, Bota molestia borumang. val je je broeder en zuster Den igreja lastig. sinta. Terwijl je in de kerk zit, Bota papi male di pastor. praat je slecht over de Essa é a voorganger. religião. Dat is religie. Ta gente que não tem relação com Deus. Acaso den cielo Deus tata? Deus e o Espírito Santo ta pleita? Is het misschien dat in de hemel dat God, de Vader, God, de Heilige Geest en God, de Zoon met elkaar ruzie maken? A mim te quer que a igreja não mexe em pleito. Ik denk dat in de gemeente er geen ruzie moet zijn. Me te quer ora bij comprar dog, bom esse bisa bom dia, bendição romang, maar bin comprar hot dog. Ik geloof, als ik een hotdog ga kopen, dan kom ik binnen, dan zeg ik, goedemorgen zuster, ik ben een hotdog komen Pastor, me te kopen. quer Espírito de Deus ta dembo. Want ik geloof dat de geest van God in jou Anto is. Espírito de Deus que ta dembo. En de geest van God die in jou Que ta is, do nabo. wat geeft hij aan jou? Banding Galatia capítulo 5. Laten we in Galaten hoofdstuk 5 gaan. Pastor, tem diferença de religioso Want er is een verschil tussen degene die religieus com is gente com verdade e relação com Deus. en iemand die inderdaad een relatie heeft met Bota God. trata com ele, como ta trata com ele? Kijk eens hoe je met haar Com omgaat. amor, bisa amor, Met liefde, com gozo, paz, paciência, carinho, bondade, fieldade, mansedumbre, domínio próprio. Assim não bota trata com ele. zo ga je om met mensen. Que men cristiana me se ta gente nang amável. Dus christenen moeten mensen zijn die vriendelijk zijn. Wari que cara. Let maar niet op het Cara gezicht. por rabia, is sério. Gezicht kan Maar boos mijn zijn, coração tá amável. serieus. Maar mijn hart is Sempre vriendelijk. com mi papi, mi papi palavra nang amável. Altijd als ik spreek, spreek ik met vriendelijke woorden. Pasobra boti espírito de Deus dembo. Want je hebt de geest van God in je. E ora e botuende com amor, bisa amor. Dan ben je iemand met liefde. Zeg Kiko liefde. amor ta. Wat is liefde? Deseo no egoísta, Het is een wens die niet zelfzuchtig is, loyal trouw e gana de tá bom para outro. en de wens om goed te zijn voor een ander. No bisa mi bosti mami, Zeg niet tegen mij dat je anto van me bono que houdt assim bom kumi. en je doet niet goed met mij. No bisa mi bosti mami, Zeg niet tegen mij je houdt van me anto bono que ni mirami. en je wil me niet eens zien. Bono bosti bo mes. Dan hou je van jezelf. Pero Bible tá bisa nos. Maar de Bijbel zegt ons, Tima bo próximo maneira bota stima bo mes. Que mensen bota treat bo mes the best. dus als je jezelf het beste geeft, Do nami dame the best, nothing less. geef mij ook het beste, niet minder. Unta sina? Is het niet zo? Lucas? Paki bota do na bo mes mio. Waarom geef je jezelf het beste Anto bota nami sobra. en je geeft mij de rest? Diz me da puntrabo no. Ik vraag het je Aqua alleen. Bible bota lesando. Welke Bijbel lees jij nou? Nami e mio tambe no. Geef mij ook het beste dan. Nami bo mio smile. Geef me je beste Nami bo glimlach. mio bendição. Je beste Nami zegening. bo mio gozo, alegria. Geef me je beste, Nami bo mio palavra nang. geef me je beste woorden. Nami e mio. Geef me je beste. Kuboting. Dat je hebt. Toch? Toch? Em Filipenses no capítulo 2, In Filippenzen, versículo hoofdstuk 2, 4, 5. Bota agora aqui ela bisa. vers 4 en 5. Weet Bota je agora wat aqui hij da daar bisa zegt? banda nem. Weet je wat hij daar Eta zegt? bisa nos para nos trata e outro Hij zegt, we moeten de anderen behandelen. que men consideranang Je moet hun beschouwen mais importante que o mes. belangrijker dan jezelf. Vamos por você que era bicende, Laten we proberen om degene naast jou te vertellen. zeg degene dat jou me te considerar mais importante que ami. Ik beschouw jou belangrijker dan mezelf.
Awo wak. Numa Erwin, babi sami, boto considerar mais importante que o mês. Je hebt me tegen me gezegd, je beschouwt mij. Bota para Meer o dan restaurante o emerdi. Passou se botar para o restaurante, no? Want als jij ook naar die restaurant Bota bent tem que gegaan, comer também. had je mij moeten meenemen. Pero ja, babi sa nog que bascapa. Je hebt al nee gezegd, dus Pero je bent ontsnapt. assim a Bijbel tabira verdade em 2018. Maar zo wordt de Bijbel de waarheid in Se não nós 2018. te lesse palavra, Anders lezen we het woord. bonita história. Mooi verhaal. Ana e eu. Anna kreeg een kind. Wat over je zeker was daarbij, man. Daar gaat het niet over, broeder en Over je zuster. atitude como mestre tem como cristiano. Het gaat om de houding die je moet hebben als christen. Nós não porta religioso. We kunnen niet religieus zijn. Ok, vamos seguir. We gaan door. Eli, Eli, sacerdote, priester, kusuyunan, met zijn kinderen den casa sacerdotal, in het priesterlijk huis. kureglanan. Met regels. Essa aqui por, Dit kan, essa aqui não por. dit kan niet. E yunan tabatasi lo qual não por. De kinderen deden wat niet kon Den casa dia pastor. in het huis van de priester. Religioso. Religieus. Bo porta de casa de pastor. Je kunt in het huis van de priester zijn Toch bibo bo mens vida. en toch je eigen leven leiden. Pero dat tem outro you. Maar er was nog een ander kind. Quem é? Hoe heet hij? Samuel. Samuel. Ela é mesmo direito dan. Hij kreeg dezelfde rechten Ku outro you nan. als die andere kinderen. Pas ela wordt entregar na casa. Want hij werd aangeboden en Su geofferd mama aan a het huis. entreguei na Dios. Zijn moeder heeft hem overgeleverd aan Ela God. criou te hora que ela está bebê leite, fez chiquito, ela treceu para ele. Zij heeft hem opgevoed totdat hij van de borst afging en heeft hem toen overgedragen aan Eli. A trobe botamira. En zo zie je weer. E casa de sacerdote, Huis van de priester, yunan, kinderen, sete yu de sanger, de bloedlijn yu com nota de sanger. en kind dat niet in de bloedlijn was. Pero toch ta yu. Maar toch kind was. Ele ta sutata. Want Eli was zijn Eta vader. biba de casa. Hij woonde in het Eta huis. sirve de casa. Hij diende in het huis. Mescos que yunan de sanger. Net als de kinderen in de bloedlijn. Pero yunan de sanger taba ta religioso. Maar de bloedkinderen waren religieus. Anto Samuel taba te relação com Deus. En Samuel had een relatie met God. Bo porta de mesma igreja aqui. Je kunt in deze gemeente zijn. E dentro da igreja En in elke kerk. tem dois grupos. Er zijn twee groepen. Tem religioso nan, Er zijn de religieuze, não chama nem cabrito nan, om er niet maar de geiten te ando noemen. tia carne nan. En je hebt de schapen. Estão com relação com Deus. Degenen die een relatie hebben met God. Ok, qual botar religioso of? Welke ben jij? Religieus of? Não isso mamãe. Je hoeft je hand niet op te steken. Sapa bom mês qual botar. Weet voor jezelf welk groep je bent. Soro para botar qual botar. Zorg dat je weet wie je bent. Evaluar bo ação nan. Kijk naar je handelingen. Anto se bono pe evaluar, me te ajudar pe evaluar nan. En als je het niet kunt overwegen, zal ik je helpen om dat te Porque doen. wa me ajudar pe evaluar nan. Zal ik je Porque me helpen? ajudar bo. Zal ik je helpen? Aning que lá de cinco trove. We gaan weer naar Galaten, hoofdstuk 5. So mes cos que tia fruta de espírito, Want net zoals er vruchten zijn van de geest, tia fruta nan de Satanás também. zijn er ook de vruchten van de duivel. Mas wa que to biseguino. En luister wat er hier staat. Agora é obra nan de carne tá evidente, versículo 19. Vers 19. É obra nan de carne tá evidente. Het is duidelijk. Het is duidelijk. Je ziet het. Botamire, Quieta. wat is het? Inmoralidade. Immoraliteit. Impureza. Vuiligheid. Sensualidade. Losbandigheid. Idolatria. Afgoderij. Brujeria. Spiritisme. Hostilidade. Haat. Bringamento. Ruzie. Pleitamento. Ruzie. Desacordo. Nijd. Doctrina falso. Oneenigheid. Envidia. Oneenigheid. Buracheria. Dronkenschap. Parandeamento. Onmatigheid. E costam assim que de qual me despierta bolso de antemano. Mes cosco me despierta bolso de antemano caba. Questão que praticar sorte costa assim que lo no hereda el reino de cielo. En meer van zulke dingen. Ik heb je al eens eerder gezegd dat mensen die dat door zingen doen,
het koninkrijk van God niet zullen ontvangen. Abo tiene de pensa brueria ta orbo bai anto nang humasiga basha awari bobo cabez awi yogo yogo tudo koning e koning ta brueria. Sommige mensen denken dat hekserij is als je ergens naartoe gaat en ze gieten water over je heen en zeggen allemaal rare woorden. Ze denken dat dat hekserij is. Maar als je op een site gaat Pero si bari bu site, waar een waarzegster is kami na yung kuta en je stelt enkele vragen gewoon voor de lol hè. Iba tas yung pari pregunta dies pa pret. Gewoon, ik wou het gewoon kijken of het, wat eruit komt. Dies pa wakita sale voor. En ja, maar brueria, jong. Dat is ook hekserij. Awosi, bota kwe number die ene go bagusta. En als je de naam neemt van degene van wie je houdt. Bagusta guy of moet je mooi. Je vindt een jongen of een meisje leuk. Skibi zijn number, dat ook nasi moet je jong tasi antes. Dat is wat de jongeren vroeger deden. Skibi tire doen water. Schrijf die naam op een papier. Gooi het in een fles. In keboitera. Zet die fles, verstop het in de grond. Peamboeke dat dibo, of moeike dat dibo. Dat die man of vrouw van jou blijft. Ja, maar brueria tambe. Dan is dat ook hekserij. Was dat ook denk ik men? Begrijpen jullie wat ik bedoel? Si boku pida kabei. No, met bij slingen we gewoon. Ik ga jullie het allemaal niet uitleggen. Si no, het bureau er was. Anders wordt het wat anders. Bonbon, kuta brueria kos niet ta. Je weet hartstikke goed dat het hekserij is. Si bota si oração. Als je bidt. Senhor. Heer. Tu mira pastor Chesroning. Ziet u pastor Chesron? Laat ze een passa den kos. Laat zijn kinderen door allerlei dingen gaan. Zodat hij leert. Tambe de brueria. Dat is ook hekserij. Tinha essa brueria de oração. Er zijn mensen die hekserij doen met gebeden. Dat is ook hekserij. Si bota desobedecer. Als je ongehoorzaam bent. Palavra de Deus. Met het woord van God. Tambe de brueria. Is dat ook hekserij? Kijk maar, bakje de brueria te saca Denk dat hekserij alleen maar rook en springen en dansen is? Ora bota desobedecer palavra. Als je niet trouw bent aan het woord. In Samuel mesmo que bisi gumi. In Samuel staat het zelf geschreven. Desobediência, rebeldia, tamiscos que pica, de brueria. Opstandigheid. Dat is hetzelfde als hekserij. Amen, Romana. Amen, broeders en zusters. Aqui não diz que me highlight não paupa, so tibiano sta passalia door hier staat het geschreven. Ik wil het eventjes voor je benadrukken, want soms gaan we snel er doorheen. Immoralidade sexual. Immoralidade. Deus não está apreciar, aceitar coisas nem. Dat accepteert God niet. Wauw, wat is een minota immoral? Nu zeg je, ik ben niet immoreel. Met biba limpi. Ik leef schoon. Minota fornica. Ik pleeg geen overschel. Met casa minota adultera. Ik ben getrouwd. Ik pleeg geen overspel. Fantastisch. Que houve de sensualidade? Hoe zit het dan met sensualiteit? Monta, kiko botanto, bota religioso, of bota een relatie met Deus? Wat ben je nou? Ben je religieus? Heb je een relatie met God? Maar als je bota een relatie met Deus, want als je een relatie hebt met God, wanneer bota comportar aqui dentro, zoals je je hier gedraagt, assim não bota comportar aí fora. Zo gedraag je je ook daarbuiten. Se Deus te bisa nós. Daarom zegt God, pagatino, let op, na bomes, op jezelf na bo conducta. En naar je handelingen. Paso haciendo saki. Want terwijl je dat doet, lobo garantiza. Zul je verzekeren salvação, de redding voor jezelf eerst en voor degene die naar je luisteren. Que men door die bo comportação. Door jouw handelen botar een porta para outro não chega na convertimento. Kun je een deur openen dat anderen tot bekering komen.